Wat je hier ziet, zijn allemaal kinderen die meedoen, zonder dat ze het eigenlijk weten, aan een leefbaarheidsproject. Leefbaarheid is enorm hip en hot bij gemeenten. Ze zijn allemaal bezig met leefbaarheid. Mensen betrekken bij hun eigen buurt en zo. En weet je wat het is? Het zijn allemaal verschrikkelijk saaie projecten. En wat wij gemaakt hebben, is het leukste leefbaarheidsproject. Je moet je voorstellen, er zijn zo'n 400 gemeenten in Nederland. En die hebben allemaal één grote ergernis, en dat is zwerfafval. En ze zijn allemaal bezig om daar wat aan te doen. Ze kopiëren elkaar allemaal. Ze zijn allemaal folders aan het maken en posters en websites en opschoondagen. En samen met Nederland Schoon en de prijs voor de beste opruimer, weet ik het allemaal. Allemaal traditionele dingen. Maar wat ze vergeten, is dat als je mensen daarbij wilt betrekken, dan moet je het op de een of andere manier moet je het spannend voor ze maken. Want wie wil er nou horen over zwerfafval? Wie heeft er nou zin om daaraan te beginnen? En zeker met zo'n saaie afzender als de gemeente. Dus dat wordt niks. En mijn achtergrond bij Lego en Mark en bij Adidas heeft mij geleerd dat als je mensen in beweging wilt krijgen, dan zul je de moeite moeten nemen om je te verplaatsen in die ander. En dan moet je afvragen, wat vindt die ander nou eigenlijk relevant? Dan moet ik niet een verhaal gaan vertellen wat ik wil vertellen, waarom het allemaal zo belangrijk is. Dan moet ik een verhaal maken waarvan die ander zegt, hey, daar was ik net naar op zoek. Maar ja, probeer dat maar eens te maken over zwerfafval, want dat interesseert niemand. Dus de uitdaging was, ik ben door gemeente Nijmegen daar uitgedaagd, kun je iets verzinnen waarbij we de burgers van Nijmegen aan de gang krijgen als het gaat om zwerfafval? Nou, wat mij al niet bevalt is de opmerking de burgers. Dat zijn we er te veel, dat is me te onduidelijk. Dus we zijn gaan inzoomen op een bepaalde groep waarvan we denken, als we die in beweging krijgen, dan gebeurt er wat. En die groep, dat zijn kinderen. Kinderen hebben de toekomst, die willen nog luisteren. Ja? En die, als je hun houding verandert, dan kan het in de loop van de jaren zorgen voor een bepaald gedrag. Je moet niet bij 60 jaar beginnen. Dus we zijn begonnen bij 7 tot 11 jaren. En wat ik wist vanuit Lego van 7 tot 11-jarige kinderen, is dat ze drie dingen heel relevant vinden. Dat is erbij horen, uiterlijk en verliefdheid. Dat zijn de drie dingen. Daar moet je ze op aanspreken. En je moet ze niet aanspreken via de krant. En je moet ze niet aanspreken via de radio, want dat gebruiken ze allemaal niet. Je moet ze aanspreken via schoolvriendjes. Dus wat we gedaan hebben, is een speciale club opgericht. Waar je bij wilt horen. En als je erbij zit, heb je een bepaald uiterlijk. En daar word je lid van, samen met je schoolvriendjes. Je wordt ook via de school uitgenodigd. Desso, ik ken heel veel scholen. Ja. Dus je wordt lid van een club. En die club, die wordt geïnspireerd door de dierenverzorger in de dierentuin. Het favoriete beroep van kinderen. En net zoals de dierenverzorger ervoor zorgt dat het geen beestenbende wordt in de dierentuin, zorg jij ervoor dat het geen beestenbende wordt bij jou in de buurt. Elke maand ga je een uurtje opruimen samen met een begeleider, gewoon een van de ouders, met je schoolvriendjes. Allemaal leuke dingen doen. Leuk, pet op, hesje aan, je hoort erbij. En daarbij word je geïnspireerd door bekende mensen van televisie en van social media. Kijk, Monique Smit, Ewout Genemans, Willem Wever, iemand van GTST. Maar ook de voetballer van je lokale voetbalclub gaat mee, van Vitesse of van PSV, die ging mee. Ja? En doordat je dat doet, word je regelmatig beloond. Je krijgt verjaardagskaarten, je wordt uitgenodigd voor allerlei evenementjes gewoon bij jou in de buurt. Maar ook voor de grote beestenbendedag, waar alle beestenbenders uit heel Nederland bij elkaar komen. En je allemaal geweldige dingen meemaakt. We zijn daar een aantal jaren geleden mee begonnen in één stad. We zitten nu steeds meer door het land. Steeds meer gemeenten ontdekken het. En je ziet dat we nu in 7 steden zitten. De oorspronkelijke inspiratiebron was Ouwehands Dierenpark. Dat was de dierentuin waar die dierenverzorger dan werkte. En dat was ook een hoofdkwartier van de beestenbende. Daar kon je ook op bezoek. Daar gingen we ook vaak naartoe als beloning. We zijn nu dat is een beetje een primeurtje. We gaan overstappen naar Dolfinarium. Dat wordt onze nieuwe inspiratiebron. Dat vinden we net ietsje landelijker, ietsje spannender, ietsje aparter. En dat het een succes is, is niet alleen te zien aan hoeveel kinderen er meedoen. We hebben in de loop van de jaren, op dit moment zijn er 1500 actieve leden. Dus die elke maand als clublid, als bendelid hun buurt schoonhouden. Dat zijn er 1500. Maar je kunt je voorstellen, in 7 jaar tijd zijn duizenden kinderen lid geweest. Want ze zijn gemiddeld 1,5 tot 2 jaar lid. We hebben vooral onderzoek gedaan naar wat doet het met de houding. Want dat was het oorspronkelijke doel. En uit onderzoek van de Universiteit van Nijmegen blijkt dat de houding van kinderen die lid worden van de beestenbende binnen 6 maanden significant verandert. Ze krijgen een veel negatievere houding ten opzichte van zwerfafval. Wat positief is. Ja? En als het gaat over beleving, de vraag is, vinden ze het ook echt leuk? We hebben onderzoek gedaan, het grote beestenbendeoverleg. Vinden we het nog leuk? De kinderen vinden het geweldig. En de intrinsieke motivatie is zeer groot. Belangrijkste reden, leuk samen met schoolvriendjes iets doen.
Oké. Okay.